Ja, je staat in de trotse Ben Peters, oftewel Big Benny. En op 19 november in de Orangerie, vanavond 11 minuten voor 1, werd me gewoon een fantastische dag aangeboden. Wat er gaat gebeuren weet ik niet, maar ik hoop dat Geer, de vereniging, allemaal aanwezig zit. Om voor mij een onvergetelijke dag te maken. Tot 19 november.